Met deze website kunt u de basisvaardigheden oefenen die nodig zijn om het Limburgs te schrijven. De oefeningen daarvoor vindt u onder de knop Oefeningen. Kies hier het dialect dat u wilt oefenen. Staat uw dialect er niet bij, kies dan een dialect van een plaats die het dichtst bij u in de buurt ligt. U kunt kiezen uit 3 verschillende oefeningen: klanken, de spelling van werkwoorden en aparte spellingsproblemen. Kies de klank die u wilt gaan oefenen. Wij kiezen hier voor de O-klank. U ziet hier een aantal zinnen met voorbeelden van deze klank. Door op het symbool te klikken kunt u de zinnen beluisteren. Als ik dat maar hol. Aan de onderzijde van de bladzijde kunt u doorklikken naar de oefening voor deze klank. Het water kook. Vul het laatste woord in het geluidsfragment in het vakje in. Heeft u een letter met een accent nodig, dan kunt u die aanklikken in het vakje rechts. Aan de onderzijde van de bladzijde kunt u doorklikken naar de antwoorden. Hier ziet u het resultaat van uw oefening. Was uw antwoord niet juist, kunt u ook zien wat u fout heeft gedaan. Onderaan de bladzijde staan nog een paar andere woorden met deze klank. Wilt u dezelfde klank nog eens proberen? Klik dan onderaan de pagina. De vorming van de werkwoordsvervoegingen is in het Limburgs anders dan in het Nederlands. Dit geldt voor zowel de regelmatige als de onregelmatige werkwoorden. Kies hier tussen regelmatige werkwoorden en onregelmatige werkwoorden. Hier ziet u een aantal voorbeelden van de vervoeging van Limburgse regelmatige werkwoorden. U kunt ook kiezen voor de onregelmatige werkwoorden. Door op het symbool te klikken kunt u de vervoegingen beluisteren. Ik fiets, du fiets. Hij zie het fiets. Veer fietsen, geer fiets, zie fietsen. Aan de onderzijde van de bladzijde kunt u doorklikken naar de oefening. Vul de tegenwoordige en verleden tijd in bij de tweede en derde persoon enkelvoud, du en hij, de tweede persoon meervoud, geer, en het voltooid deelwoord van het werkwoord dat linksboven staat vermeld. Aan de onderzijde van de bladzijde kunt u doorklikken naar de antwoorden. Hier ziet u het resultaat van uw oefening. Was uw antwoord niet juist, kunt u ook zien wat u fout heeft gedaan. Bij het schrijven van het Limburgs komt u een aantal problemen tegen die afwijken van het Nederlands. Die worden hier behandeld. Klik op de tekstregel voor de uitleg van het probleem. Aan de onderzijde van de bladzijde kunt u doorklikken naar de oefening. In het vakje vult u het laatste woord uit de zin in, gespeld in het dialect dat u aan het oefenen bent. Hier ziet u het resultaat van die oefening. Was uw antwoord niet juist, kunt u ook zien wat u fout heeft gedaan. Veel succes bij het spellen van het Limburgs!